Nou, het was natuurlijk een hele leuke klus, hè, om Musterman. Vooral omdat het met kennisdijd te maken had. En het is echt iets dat zichtbaar is. Ja, dat maakt het natuurlijk wel een beetje uniek. Hè. En ik kom mezelf ook dagelijks langs de Sukkermal te stingen. Ja, ik vind hem echt geweldig. Ja, het is zo leuk om te zien hoe het iets wat op papier maken is, nou hier echt achter mij haast klaar is om op een brug gemonteerd te worden. En ja, dan bloot er wel bloot er wel een ier steen. En ja, deze week kunnen we nog even ervan genieten zien alle tarrieringen. Maar ja, dan komende manje, dan zal het echt heven. Hoe zwier is die kroon eens? Nou, hij zit rond de 200 kilo. Hè. Dat is zijn gewicht ongeveer. Hè. We moesten ook vrij licht meidje jaarlijks, hè, vanwege het contragewicht van de bregen. En dat is goed slagen. Ja, ik vind het toch echt heel leuk. Dat is heel tastbaar. Ik na de tijd aanstiets haast. Dus dan denk je, oh ja, en net alleen in uw herinnering is het zo. En honderden foto's. Maar waar ik nog echt iets hier on de route. Naast de stien die juist de lijn binnen in de route. Ja, dat we altijd weer waarom denken kunnen aan deze dag.